Leeflie, nog 4 jaar zijn we er weer. Op de Maat in Geleen. Lekker gezellig op de zaterdagmiddag. En we zijn er weer. De rollenbandpitch. Maar dit is de eerste. En we hebben neven mij staan. Paul Kubbe, Partij van de Arbeid. Paul, 30 seconden. Net als 4 jaar geleden. Lukt dich dat, denk ze? Dat moet lukken, kump goed. Ja, gaan we door, hè. Kom, we gaan. Mijn naam is Paul Kubbe en ik ben lijsttrekker voor Partij van de Arbeid. Ik maak me zorgen over de versplintering en verrechtsing van de politiek in Sittard-Geleen. Terwijl we elkaar juist nu harder dan ooit nodig hebben. Bekijk al onze plannen voor een sterke, sociale en groene gemeente op sittardgeleen.pvda.nl. Stem 14, 15, 16 maart, lijst 8, Partij van de Arbeid.